Dank u wel, voorzitter. De belangrijkste personen zijn er. Dus we kunnen beginnen. Dat is een goed besluit van u. Voorzitter, de presentatie van het belastingplan is een van de belangrijkste momenten voor de regering, kan ik me zo voorstellen. En hoewel het eigenlijk weer gekkenwerk is om zoveel wetten in één plan te behandelen, is deze behandeling ook een van de meest eerlijke en confronterende momenten in ons parlement. Want in essentie bevat het belastingplan vertalingen van wat de regering echt vindt naar belastingmaatregelen die onvermijdelijk iedereen in de samenleving zullen raken. Hiermee wordt dus duidelijk voor wie de regering echt kiest. Niet alleen in woorden, maar ook in daden en in euro's. En wordt dus helder voor iedereen met wat voor regering ons land te maken heeft. Want aan de vruchten herken je pas echt de boom. De regering heeft ook dit jaar weer haar best gedaan om ons te overladen. Veel te veel wetten, veel te veel voorstellen in één keer. Daarmee sluit ik me volledig aan bij de heer Snels en de heer Omtzigt. En wellicht is dat om gevoelige zaken te verstoppen. Maar zij heeft de sappige cadeautjes aan grote bedrijven die wederom aan de takken van dit belastingplan hangen, niet kunnen verbergen. En allereerst natuurlijk de zogenaamde baangerelateerde investeringskorting, de BIC. 2 keer 2 miljard en misschien veel meer als cadeau aan grote en gezonde bedrijven. Voordat u uw betoog vervolgt, heeft meneer Van Weijenberg een interruptie. Ja, voorzitter. De heer Alkaya kan kritisch op beleid.